Nou ja, we zijn in ieder geval bij de World Model Expo. En we gaan snel naar binnen. Ja. En daar is de man. Ja, Patrick. Hallo, Hoe is ie? helemaal goed. Ja? Nou, fijn dat jullie er zijn. Tuurlijk. Hadden toch gezegd dat we kwamen? Ja, zeker. Daar komen we ook. ben ik met blauw? Ja, Maar morgen niet meer hoor, morgen ben ik niet rood. mooi weer nooit. Ja, Nou morgen. ja, goed, ik heb nog steeds weinig gehad. Dat heb ik nog. Ja, je hebt het of je hebt het niet. Nou, ik heb het niet meer. Nee, iets wat je niet hebt kan je ook niet missen. Nou ja, ik zou zeggen, kijk even rond bij ons. Wij gaan lekker even neuzen. Kijken jullie mee? Ik heb een probleem. Want? Ik zie te veel. Wil je dat vloggen voor YouTube? Dat wil ik volgen. Maar dat is toch droomland of niet? Als je hier bent, Moet hier, voel maar. ja, dat is kwijlen. En waar zijn we aangekomen? Op de miniatuurbeurs? We zijn aangekomen bij de jongens van Peer Creations. Zoals je ziet, er is gigantisch veel te zien vandaag. Het is echt gewoon te bizar voor woorden. Auw aan de Weet je? portemonnee. Hou aan de portemonnee, dat sowieso. Maar laten we eerlijk wezen, het is wel allemaal geniaal. En natuurlijk ook EK Interactive staat op de beurs. Als we dan toch allemaal kleurtjes hebben. Ook wij gebruiken EK Interactive. To the Netherlands. Okay. How do you like painting in the Netherlands? Good question. I think good painter, no? Yeah, you think? Yes, good painter. So I like the style. It's different? Yes. For example, in Spain, the style is darkness. Darkness, yes. Yes. And here's more bright or more Yes, color? in this one, in Holland, the style is more light, More bright. more bright. More Yes. bright. Okay, that's the difference with Spain Yes. and the Dutch painting? In Spain, the style is darkness. Okay. It depends of the painter. Yeah, okay. Every Yeah. painter has his own style, Yeah. of course, but Yeah. your style is like My pretty style bright. is my style is bright. Yeah. Yes, I use more saturated colors. Yeah. Because I am a commercial painter. So Yeah. But is it your personal style or the company decide the color scheme. So you don't? no, It's company decided Yeah. the color schemes. yeah, That's interesting. yes. That's interesting. Secret. Hier is de Duncan Roads op Vallejo. Yeah. We want to thank you for your time. And have fun in Holland. Thank you so much. But Oké, even voor de duidelijkheid. Wij hebben net even een babbeltje gehad met een van de welbekende painters van Vallejo. Vallejo, Angel. Angel. Wij zijn fan, wij blijven fan. Even leuk babbelen. Lang leven de beurs. She's in love.
vind ze heerlijk, die kwastjes. Oh, kijk nou. Wat zie je? Kwastjes met een boogje en een hoekje. Met die hele kleine figuurtjes. Nou, daarom. Niet in hun vingers willen kijken als ze aan het schilderen zijn. Ja, ik ben echt wel een beetje verliefd geworden op dit merk. You make these? Yes. Kleurenwiel! Kleurenwiel, inderdaad. Oké, skill 75. Vergeet vooral niet het dopje eraf te halen. Als het dopje eraf is, prik hem even door. Spuit je dopje los en gooi je verf overal. Moet je maar even terugkijken. Dat heb ik ook gedaan. Kijk, en wie mag me niet breken? Gerard natuurlijk, hè? Nee. Gerard is er ook altijd. Mensen, leuk dat jullie er zijn. Ik ben er ook. Vandaag is al leuk, maar overmorgen gaan we een workshopje doen hier. Dus Vol? helemaal vol. Dat horen we graag. Ja. Gerard, dank je. Bekijken. Oké, als je dan toch nou een mooi modelletje op zoek bent, moet je hier even kijken. Wij gaan even voor jou neuzen naar de mooiste modellen die je hier kan vinden. Ja. One question. Tell me. What do you think of the Dutch painting? De painting style. I love it. I asked to Angelo as well. Angel. From what's the difference? Okay. He thinks We are talking about modern Model miniature painting. Yeah, yeah. Okay, because I was ready to talk about the actual paintings on the wall. Did you get the news today? 2 people glued themselves to a Van Gogh In London. in London today. It really happened today. Okay, you're not joking. No. So let's talk about this one. Yeah. I'd like to know the difference between where you're from and the Dutch painting. What's the difference? Style. I think not really the brush strokes, but the choices of colors, the saturation, that little. You can see the Spanish guys that are going with the powerful tones. Yes. You can see something a bit more muted, a bit more delicate here. Do you think it's more toned down? Well, like in this particular case, it suits the subject. It's the subject. It's So like perfect. If you are painting something like a dryad in summer, Yeah. you want a powerful splash of colors. Like- For a vampire, for something like this, you really want something that Toned is a down. bit more gentle. And what's your favorite style? Ooh, don't make me choose. Your personal favorite style? At the moment, I would say I'm a huge fan of Roman Lappat, Okay. but I have to choose between him and Alfonso Banchi. The very different approaches in terms, especially for colors. It is. It's So don't make me choose. yeah. I want to know one.
Not two, one. One. Which one? Roman. Roman? Roman. Gun to the head. Roman. Okay. Check this guy's channel out. He's one of our favorite painters. Thank you so much. Yeah, because we just love it. And his explanations are simple, easy to follow, and clear. Yeah. So check him out. Super appreciated. En zoals altijd zijn er ook dingen die zich gewoon niet kan laten. Dus er is weer een impulsaankoop geweest. Patrick, Jazeker. jongen, Ja, bedankt dat we er vandaag mogen zijn. nou graag. Weet je, Dankjewel. we hebben een leuke dag gehad sowieso. Helemaal Je goed. stand ziet er helemaal geweldig uit. Het is net Dankjewel. huishoudbeurs, ik ga met de hele tas naar huis. Kijk, de huishoudbeurs zelfs, dankjewel. Het is hier net een huishoudbord, maar echt gewoon veel geweldiger. Helemaal Hey, goed. bedankt jullie sowieso voor de medewerking. We gaan voor jullie nog 10 filmpjes maken. Leuk. Samen met jullie. Ja, zeker. En samen met jullie, niet voor jullie, samen met jullie. Ja, helemaal wel. Weet je, hou het in de gaten en houd deze man ook in de gaten. Helemaal goed. Tot de volgende. Tot de volgende. Doei!